De centrale komt te staan op het WTC-terrein en kost het tussen de 30 en 40 miljoen euro. Takamier zal de bouw uiteenzetten met het boren van een put van meer dan 2 kilometer diep. Als alles goed gaat, is de centrale begin 2000 klaar om warmte te leveren. We zitten hier vlakbij de Tesselschade-straat in de omgeving. Het VEC zit hierbij. Dat zijn kantoorgebouwen. Die kantoorgebouwen die hebben allemaal een gasketel en een gasaansluiting. En in de toekomst wordt gas schaars. Dus wat we eigenlijk willen is dat die gasketel eruit gaat, de gasleiding eruit gaat en dat het wordt vervangen door duurzame warmte van 2,5 kilometer diep eigenlijk. Mogelijk kan in de toekomst ook de Wenwijk om het WTC heen ontsletten worden. Nou, in principe kunnen ook woningen worden aangesloten op geothermie. Dat is voor ons wel even een fase verder, want je hebt een bepaalde kritische massa nodig. Je hebt een bepaalde hoeveelheid warmteafnemers nodig. Maar dat klopt, woningen die zullen in de toekomst ook moeten overschakelen op een duurzame bron. En geothermie is daar denk ik een hele belangrijke van. Een iertwarmte of geothermiecentrale maakt het gebruik van heatwater dat diep in de groen opsletten zit. Er moet dus boord worden om deze warmte naar boven te krijgen. En net zo'n beachjack. Bij het WTC is dat naar alle gedachten een diepte van goed 2 kilometer. Allereerst wordt er een boorinstallatie delzet die een boorput of injectieput slacht. Als uiteindelijk het warme water bereikt wordt, gaat de warmte derwij naar boven en dat wordt de productieput neemt. Het project van Dijkstra Draaisma is net het enigste in Friesland. Het tuinbouwbedrijf Hartman uit Sijsbjerm had al een subsidie binnen van 20 miljoen euro en wil in kwarten uiteenzetten. De zuivelbedrijven Friesland Campina in Ljouwert en Eware op het Jereveen hebben werkplannen voor een iertwarmtecentrale. Ja, Isabella Dix, welkom. Nou, dat klinkt goed hè, dat ze zo bezig zijn, want het is een commerciële partij in jouw gemeente. Ja. En ik weet, je bent Green, van GreenLinks, dus dit moet gejuich ontvangen worden. Maar ik weet eigenlijk, het kost 40 miljoen om te bouwen, voor de bouwer, maar 20 miljoen qua subsidies. Ja. Is dat nog wel een ambitie in Liekweg? Nou, kijk, die 70 miljoen die heeft te maken met de exploitatie die over jaren wordt uitgespreid. Hè. Dus die hebben zij nodig om in 15 jaar die exploitatie tot op een zekere mate van rentabiliteit te krijgen. Voor de helderheid, geothermie, in het filmpje of de animatie werd aangegeven dat er warmte uit de aarde wordt gehaald. Warm water wordt er uit de aarde gehaald. U zag 2 pijpen op de animatie. Het koude water gaat vervolgens weer via die andere pijp terug de aarde in. En dan moeten we met z'n allen wachten tot het weer opgewarmd is. En dan kunnen we daarna weer warm water naar boven halen. En dat klinkt eigenlijk, als je het zo op een tekeningetje maakt, is het goed te begrijpen hoe dat in elkaar zou steken. Maar de uitvoering is buitengewoon complex. En dat kost dat zoveel geld? Dat kost heel veel geld. En dat komt ook omdat we heel simpel gezegd gewoon niet in de aarde kunnen kijken. Wat we weten en wat we kunnen zien met seismisch onderzoek, is dat je tot op zekere hoogte kunt inschatten hoe de aarde er ongeveer zal uitzien. Maar als je naar 2,5 kilometer wil gaan, dan zit je echt heel diep in de aarde. Maar hij is het toch wel meer te nemen, kon. Ik bedoel, je zet er toch net een apparaat van een paar miljoen om mis te zitten. Nou, maar het is echt wel een stuk ingewikkelder, denk ik misschien, dan u voor ogen hebt. Nou, maar het is een complexe situatie. En wat het grote punt is eigenlijk bij het organiseren van aardwarmte, dat is dat er een grote kans op misboringen is. Dus je slaat een put, of je drijft een pijp de grond in, en dan heb je alle kans dat de pijp vol loopt met zand, dat er olie meekomt, want er zit natuurlijk van alles nog wat bij ons in de bodem. En dat er dus niet alleen warm water mee naar boven komt. En nou ja, goed, die kans bestaat. Maar laten we van het beste uitgaan. Dan is dat ding in bedrijf. En dan vraag ik me af, wat heb je indroom? Want uiteindelijk, maar Dijkstra Draaisma, denk ik, daar een soort van commerciële belang in hebben. Wat hebben de mensen kunnen doen? Nou ja, wat de gemeente Leeuwarden eraan heeft, is evident. Want geothermie kan echt heel langjarig en heel duurzaam een toevoeging zijn aan het verduurzamen, het opwekken van duurzame energie in onze gemeente. Maar gas eruit? Gas gaat eruit. Hè. De Tweede Kamer heeft het amendement aangenomen om gas af te gaan sluiten. Dat betekent dat wijken die nu nieuw gebouwd worden geen gas meer zullen krijgen. Maar de grote omslag zit natuurlijk in de wijken die nu wel gas hebben en gasloos moeten gaan worden. Nou, de heer Lindemans van E-Kwadraat heeft er ook al een en ander over geduid. Dus het is helder dat we met z'n allen die keus moeten maken voor die omslag. Maar dat wel stapsgewijs moet gaan. En
deze bouw van een aardwarmtecentrale in Leeuwarden is een fantastische toevoeging wat mij betreft. En wat doe je hem er als gemeente verder mee? Kun je dat toch alleen nog maar faciliteren of komt er nog iets groots omheen? Nou ja, kijk, wij kunnen natuurlijk faciliteren en eigenlijk niet meer doen. Want u weet ook, wij zijn natuurlijk geen bedrijf, wij zijn geen investeringsmachine. Dus wij gaan dat natuurlijk niet zelf doen. Het moet echt van marktpartijen afhangen. Wat wij kunnen doen is faciliteren, wij kunnen stimuleren, wij kunnen lobbyen. Dat doen we natuurlijk ook heel nadrukkelijk in Den Haag. Er gebeurt heel veel op energie. Dus ja, ik ben heel veel in Den Haag. En dat is niet omdat ik zoveel van Den Haag hou, maar van Leeuwarden en van Friesland natuurlijk. Dus we proberen daar maar wat wil je concreet? Los te trekken. Wil je dat, want ik jij iets van een energiecorporatie of een energiebedrijf? Ja, nou ja, ik heb bij meerdere momenten in de gemeenteraad wel eens aangegeven. Ik zeg, het is wel een beetje gek dat wij als gemeente vaak meedoen als het gaat om de initiële kosten. Om dingen te faciliteren en los te trekken. En du moment dat eigenlijk het risico wat beter in beeld is, of we weten wat beter waar we mee bezig zijn, of nog interessanter, het wordt rendabel. Ja, dan zeggen we eigenlijk, marktpartij, hier hebt u het. En ik zou wel geïnteresseerd zijn om eens samen met de gemeenteraad te kijken, is het mogelijk om toch weer eens tot een nieuw Leeuwarder energiebedrijf te komen. Kijk, het punt met dit soort grote projecten is dat je eigenlijk het eeuwige leven moet hebben. En daar bedoel ik mee dat je een toekomst moet hebben van 40, 50, 60, misschien wel 100 jaar. Nou, die hebben particulieren misschien wel, maar niet in zakelijke zin. Dus dat betekent dat je partijen moet vinden, stichtingen of ondernemingen moet vinden die langjarig bestaan of rechtsopvolgers hebben. Nou, in die zin zou een overheid natuurlijk wel echt een rol kunnen spelen. Maar het is niet zo eenvoudig als dat het klinkt. Maar ik vind het, als het allemaal tot stand gaat komen, en daar hebben we goede hoop op, dan is dit een prachtige toevoeging in Leeuwarden.